Welkom stier mensen. Ik moet best wel zeggen bedankt voor de steun en de positive alignment of energy. Stier mensen. Ik moet best wel zeggen, this is a week from timeout number 10 and number 9. 10 en 9. Dus problematic situatie in deze week. A cycle is now over for some sort of a conflicts that was going on. Problems for a steerman en zijn vrouw. Okay? En deze steerman is in een heleboel problemen gekomen met zijn vrouw. De steerman, problematic situatie, getrouwde steerman, problematic situatie. Steerman met jonge kinderen, problematic situatie. Nou, we gaan even kijken. Dus hier zien wij some sort of a conflict. En jullie steermensen is connected with a Ram and a Leo. Mensen now recognize that a Ram and a Leo create some sort of a problematic situatie. Ik kreeg a Ram and a Leo. En ik zie dat jullie steermensen lopen weg van deze problematic situatie. Omdat je recognize that deze situatie is te ver gegaan. En jullie steerman recognize that deze problematic situatie was creëerd door oneerlijke informatie dat was gegeven. En mensen now recognize what is gebeurd. Problems for jullie steervrouw. Jullie steervrouw verdriet voor jullie steervrouw dat is in some sort of a relatie met een Leoman. Een heleboel verdriet. De steervrouw dat is getrouwd met een Leoman of heeft een kind voor een Leoman. Een heleboel problematische situatie voor u en deze Leoman. Oude steerman, je bent verdriet over een problematische situatie. Jullie oude steerman recognize dat je vrouw, dat is een boodschatter, had iets gedaan. Dat was niet door de bocht, door een steenbokvrouw en haar kind. En jullie steerman is nou in de problemen gekomen. En een heleboel problematische situatie komt op voor jullie steerman. Het touwe moment komt in voor een maag en zijn vrouw. Jullie steerman gaat een kreef in plaats. Je gaat een kreef opgeven. Jullie steerman gaat een kreefman opgeven en zegt luister, een kreefman is degene dat vraagt me voor some soort of documentatie en informatie. Heleboel van jullie geen nieuwe start voor een ramman en zijn vrouw. Een kreefman ook gaat een ramman en zijn vrouw opgeven. Het oude moment is hier voor een tweelingvrouw en een kreefvrouw. Mensen recognize en krijgen details en informatie over deze mensen. Okay, een onderzoek en some sort of a bescherming komt voor een steenbok person. Mensen in authority recognize hoe mensen hebben deze steenbok person taken gewerkt en how moeilijk de moeilijkheid dat jullie steerman met onder heeft gecreëerd voor een steenbokvrouw en haar kind. Verdriet voor een oude kreef en een jonge kreef. Een oude kreef en een jonge kreef had gedacht dat ze zal some sort of a new start krijgen, maar een weeskal nou vertel een heleboel dingen over een oude vrouw en een jonge kreef. En doordat deze kreef mensen, deze kreef oude vrouw en jonge vrouw kreef, krijgt geen nieuwe start vanwege door wat een weeskal had allemaal verteld. Hier hebben wij dat een weeskal, een touwe moment voor een weeskal, omdat mensen recognize een heleboel documentation en information. De rechter zit nou een heleboel documentation en information te bekijken over een weeskal. En de connection met een weeskal en een kreef, een oude kreef en een oude weeskal. Dus hier wat mensen recognize wat een weeskal en een oude vrouw en een jonge kreef heeft gedaan. En nou maak some sort of a beslissing hierin.
Dan we recognize verdriet voor een kreefman en kreefvrouw. Verdriet omdat some sort of a rechtszaak waar mensen recognize dat deze oude kreef en jonge kreef hebben iets gedaan dat was niet door de bocht, man of vrouw, die is nou gepakt en het touwmoment is hier voor deze mensen. Dan recognize wij dat de rechter heeft een heleboel documentatie en informatie gekregen over een kreefman en communicatie met de kreefman en een weeskal en communicatie met een groep van mensen en hierachter gekomen wat is er gebeurd? Wat is er gebeurd? Oké. Dus informatie is nou boven water over een jong boodschappenkind. Zoals van jullie stierman zegt dat een jong boodschappenkind was niet van jou. Dat en informatie is nou boven water gekomen en mensen recognize dat jullie stierman hebben de waarheid niet gesproken. Some sort of informatie en communicatie over een scorpion kind is nou boven water gekomen. Mensen recognize dat jullie stierman had letterlijk en figuurlijk teken een steenbokvrouw en haar kind tekent gewerkt. Mensen nou recognize dat een heleboel van jullie stiermensen had geld gekregen van een leeuw en een ram om jou die mensen te helpen. Dus ja, het is zoiets als jullie stierman kan niet zeggen dat ja, je krijgt betaald onderneath de tafel. Een leeuw en een ramman en een ramman hebben een leeuw geholpen en betaal je onderneath de tafel om documentatie en informatie te krijgen van een steenbokvrouw en haar kind. Dus heleboel conflicts en jullie stiermensen gaat weglopen en jullie stierman gaat besluiten om een kreefman onderneath de tafel te gooien vanwege dat deze kreefman heb je een heleboel problemen gebracht. Een tweelingvrouw gaat samenwerken met jullie stierman om echt letterlijk en figuurlijk een kreefman op te geven, zodra zij kan uit een problematische situatie uitkomen, vanwege doordat deze kreefman hebben deze tweelingvrouw een heleboel probleem en een weeskalvrouw. Een tweelingvrouw en een weeskalvrouw is in een heleboel problemen gekomen. En dat was door een kreefman dat had de waarheid niet gesproken en had creëerd en bracht deze twee dames in een heleboel problemen. En de weeskal en de tweeling besloten om de kreefman op te geven. Dus ik zie dat jullie stierman stapt achter en besluiten hier niet meer bij te horen. Oké? Verdriet voor een tweelingvrouw. Een tweelingvrouw gaat echt een weeskalvrouw opgeven. Een tweelingvrouw gaat echt vertellen dat een weeskalvrouw was degene dat had some sort of dat creëer some sort of a problematic situatie. Dus als je ziet, ik zie dat jullie stier wil een conflict tot een eind brengen, omdat je recognize dat een leeuw en een ram had de waarheid niet gesproken. Een leeuw, een ram en een kreefman of een viskreef of scorpion had de waarheid niet gesproken. Data en informatie is nou uitgekomen. Dat mensen recognize dat some sort of data en informatie was voor een steenbokvrouw en haar kind. Jullie stierman nou heb verdriet over te weten dat een leeuw en een boodschap heb je verbruikt om deze vrouw en haar kind in problemen te komen. En jullie stierman is zoiets als, ja, ik stap hiervan uit en jullie stierman gaat aan de situatie tot een eind brengen. Ik zie verdriet voor een leeuw man en een ramman. En ik zie dat de rechter nou op data en informatie en het gaat echt dus afgesloten en recognize dat jullie hebben gecreëerd en een leeuw en een ram
have creëer een chaos zodra een stembok vrouw en haar kind in problemen komen en het liggen en bedriegen. En nou iedereen nou recognize dat deze mensen hebben probeer de vrouw fortune te nemen, haar kind en de vrouw en haar kind fortune. Dus dit is een stembok vrouw dat is door heleboel dingen zij en haar kind meegemaakt vanwege door de locuns en deceptiveness of a kreeftman, een leeuwman en een ramman. En jullie stier besloten weg te stappen en een kreeftman te opgeven. Verdriet voor een kreef en een tweelingvrouw. Een kreef, een tweelingvrouw en een weeskal besloten, hey, wij gaan niet in de problemen komen voor jullie. Sorry, maar we weten nou dat jullie hebben ons in de problemen gebracht. We gaan hier afstappen, oké? Dat is verdriet voor een weeskal en haar kind. Vergeet voor een weeskal en de kind. Some sort of a rechtszaak is nou, en mensen nou zien precies dat een weeskal en haar partner samen met haar kind heb de waarheid niet gesproken. En mensen nou recognize dat mensen hebben geliegen en bedriegen. Verdriet, heleboel verdriet voor jullie stiermensen. Jullie stiermensen zijn verdrietig over de hele situatie en hoe de mensen hebben je hierin gebroken in problematische situatie, omdat de 8 van staven is een boodschatter. Deze boodschatter now recognize dat een weeskal had de waarheid niet gesproken. Dus deze boodschatter is nou met communicatie. Deze boodschatter recognize dat een weeskal had niet de waarheid gesproken. Deze boodschatterpersoon nou is op te gekomen en zit samen met een weeskal te praten. En mensen krijgen data en informatie en recognize dat de boodschatterpersoon had de waarheid niet gesproken. Dus door communicatie, een boodschatterpersoon zit te communiceren met een weeskal en mensen krijgen heleboel informatie hierover door de communicatie van een boodschatter en een weeskal. Dus het moment komt voor een boodschatter en een weeskal, omdat de boodschatter gaat nou recognize precies wat is gebeurd. Problemen. En dan mensen gaan nou achterkomen omdat licht wordt verschijnt. En de licht wordt verschijnt aan een Scorpion en een Virgo. En een Scorpion en een Virgo is nou achtergekomen wat een Pisces of wat is gebeurd. Omdat een Pisces kunnen gepakt worden en wordt gevraagd en een boodschatter help a Pisces out of a problematic situatie uit te komen. Wauw, dus tragedy, verdriet voor jullie stiermensen, omdat jullie stiermensen recognize. En ik zie rammensen had hope for some sort of a new start, maar het gaat niet lukken. Vanwege doordat het gaat niet lukken omdat mensen nou krijgen heleboel data en informatie en recognize dat een ram en een leer had collaboreren in de verleden en deed iets dat was niet door de bocht. De Saturn komt in om een eind te brengen. Saturn now recognize de geheim van een weeskal en jullie stier. Jullie stier en een weeskal had een heleboel geheim gehouden. Jullie stier samen met een jong weeskal heb iets gedaan dat was niet door de bocht. En het komt allemaal uit. Problems voor een weeskal en een weeskal besloten om iedereen op te geven.
En ik zie dat deze weeskal is in zoveel problemen, want deze weeskal recognized dat, ja, de hele world stotte in elkaar. En now deze weeskal recognized dat, ja, die moet best wel iemand opgeven. Dus Amag en haar kind had gehoopt voor some sort of a new start en het gaat niet lukken. Omdat de rechter recognized dat deze maagkind have ook gecollaboreerd en create chaos voor een stembokvrouw en haar voor een stembokman en haar kinderen. Dus problematische situatie. En ik zie, ja, de rechter have een kreefman gepakt en zegt, ja. Want een weeskal geeft op een kreefman en zegt, luister, de kreefman is degene dat heeft me opgebeld, bla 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 bla. Dus het is een situatie waar iemand wordt gepakt en deze persoon wil iedereen opgeven. Deze persoon wil ook dat iedereen voelt wat komt daar aan. Oké, problems thuis. Als je bent getrouwd met een ram, leer of boodschappenman, problem thuis als je hebt in een relatie met en getrouwd met een boodschappenperson, problem thuis met een tweeling, oké, problem met waterman, omdat waterman mensen gaat nou af te komen dat jullie stier het niet de waarheid gesproken. Dus als we kijken thuis en werk, de 6 house problematische situatie. Oké, in de achterhuis, het gaat snel en in de achterhuis heb je mee, 7e huis heb je mee te maken met een boodschap dat gaat alles vertellen. Een boodschap gaat nou alles vertellen zodra een weeskal kan uit some sort of problemen komen. En deze boodschap gaat echt doorgeven dat een oude kreef en een jonge kreef is degene dat heeft ze samen gesproken en geven ze informatie door. En vanaf daar hebben ze some sort of beslissing gemaakt. Dus een heleboel informatie komt uit over wat een Virgo heeft tegen een Scorpion gedaan en mensen recognize. Dus ik zie de raad van Fortune brengt een situatie tot een einde. De raad van Fortune nou brengt een heleboel problematische situatie tot een einde. De raad van Fortune komt in om Fortune, de fortune dat was gestolen van een steenbok, om terug te geven aan een steenbok van weekends door jullie stier nou recognize dat it was a sort of a haat tegen de steenbok dat was creëerd, waar mensen hebben in teruggekomen en is door haat wat ze heeft voor een steenbok. En mensen nou recognize dat deze steenbok heeft eigenlijk niks gedaan en deze steenbok is gewoon zelf is verrassen van hoe mensen hebben ze hij of zij behandeld. Problematische situatie met kinderen. Sommige van jullie gaat tegen de kinderen zeggen time out. Sommige van jullie gaat recognize dat de kinderen hebben meer tijd nodig. En u hebt het druk bezig. Dus dat komt op ook in deze week. Dus time out is zoiets als je gaat de kinderen zeggen. Ja, ik moet vanuit huis werken. Dus je moet even op jezelf nou gaan doen. Omdat, ja, it is what it is. Heleboel emotional problematische situatie thuis. Oké, dat komt op. Verdriet. Voor heleboel van jullie stiervrouw. Omdat nou zit je thuis en nou recognize je dat een weeskal heb je een heleboel problemen gebracht. En nou je krijgt te weten dat deze mensen hebben gewoon chaos in je leven. En nou je bent zo verdrietig over wat is gebeurd. Oké. Dus het is een week, de week is
De geheim van een weegschaal komt uit. Dus een heleboel van jullie stier gaat nou achterkomen en recognize dat de weegschaal was niet goed eerlijk bezig. En dat komt uit. Namaste, tot volgende week.